meenemen naar beneden. Toen kan Rick hem ook zien. Nee. Ik wil hem nog even hier houden, samen met mij en Ricky. Ja, natuurlijk. Kan iedereen alsjeblieft weghalen? En hij waarschuwde dat hij moest oppassen als hij bij jou in de buurt was. Dat je niet te vertrouwen was. Dat jij hem zo gek had gemaakt dat hij in de inrichting was verdwenen. Dat jij degene was die het meest haatte in de hele wereld. Dat je gestraft moest worden. En weet Nick dat jij hem gehoord hebt? Nee. Maar ik heb wel tegen hem gezegd dat ik niet langer twijfel aan zijn schuld. Wat betreft het rommelen met die medicijnen van Janine. Het spijt me echt dat je niet meteen geloofde. Nick is de schuldige, niet jij. Je was er zo snel. Zo'n naam moet je ook hebben, vind ik. Stoer en kort. Bram. Jij heet Bram. Dat vind je leuk, hè? Dat Bram. Oh, Rick, wacht even. Je kunt ze beter nog eventjes met z'n tweetjes laten. Ricky heeft me nodig. Wacht even, misschien... Misschien moet je ze heel even met z'n tweetjes laten. Heb je geen champagne in de koelkast? Dat moeten we toch vieren? Je bent opa. Van huis? Ja, kleine man. Ja. Ga je mee? Ja. Dag, Sjoerd. Doei. Kom. Ik heb die jongen voor goed opgegeven. Nou, dat heb ik je wel vaker horen zeggen. Ja, alleen ik ben zo stom geweest om hem daarna weer te vertrouwen. Maxime, dat hij in één moeite heeft geprobeerd zowel jou als Janine van me af te nemen, dat kan ik niet accepteren. En daar gaat hij voor boeten. Ik ben vandaag vader geworden. Gefeliciteerd. Ja, van een zoon. Bram. Bram Bouwhuis. Als je hulp nodig hebt, dan kan je op me rekenen. Ik ben blij dat dit niet langer tussen ons staat. Maxime, op jouw ondergang. Van jou begreep ik het tenminste nog. Ja, jij bent toch een homo? Ben je ooit wel eens afgewezen door een bouwvakker? Nee. Nee, niet door een bouwvakker, nee. Je zei Bram. Lievert, zo heet hij. Nee, we geven hem een andere naam. Dit is de naam die zijn vader hem heeft meegegeven. Ja, maar wij zijn nu de ouders. Ja, en ons kind heet Bram. Sjoerd wil het zo, dus wij doen het zo. Hij was misschien een beetje somber om me, ja. Hij heeft een leuk iemand leren kennen en ik snap dat. En als er nou meer aan de hand is? Dan had Edwin het me wel verteld. Oké, als jij dat gelooft. Zusje, maak je maar niet zo zorgen. Ja, dat doe ik wel. Je bent mijn broertje en ik hou van je. En jij verdient het niet dat Edwin je dit aandoet. Hij doet mij niets aan. Misschien moet ik Rick gewoon bellen. Ja, moet ik gewoon vragen hoe het met Ricky is. Wat denk jij? Ik denk dat je met rust moet laten. Waarom? Omdat jij me gaat helpen om die Hugo plat te krijgen. Ach, moet dat echt, Char? Daar is jouw vriendin voor. Ik zie hem echt als mijn eigen kind. Jij niet? Ja, natuurlijk wel. Door hem zelf een naam te geven, komt hij dichter bij ons. Dat wil ik zo graag. Ik begrijp dat je dat wilt. Maar dit is zo belangrijk voor Sjoerd. Dit is het enige wat hij zijn kind kan meegeven. Edwin is oom geworden. Is leuk, hè? Oh, echt gefeliciteerd. Ik denk niet echt dat het een felicitatie waard is.
Alles goed gegaan bij de bevalling? Geen complicaties? Ik geloof het niet. Of is Sjoerd misschien flauw gevallen? Dat is toch een veel voorkomend complicatie? Ja. Je vindt me leuk. Dat weet ik toch. Ik vind het eigenlijk wel heel heet. Ik ga even naar buiten lucht scheppen. Fijne avond. Weet je hoe mijn papa heet? Mijn papa heet Stanley. Ja. En we noemen hem Stanga. Daarom noem ik jou Stan. Dat is toch een mooie naam voor jou? Zoent hij lekker? Ik weet dat je met Ron hebt gezoend. Lucas, ik wilde het je vertellen. Maar ik dacht als je nou eerst... Je bent verliefd op hem. En we laten je niet in de steek, hè? Doe dat ook niet met ons. Ik vertrek morgenochtend. Ik vertrouw op jullie. Zorg ervoor dat het dit alles waard is. De telefoon ging. Je moeder belde. En waarom belde ze? Lucas, dit is toch niet belangrijk? Waarom belde ze? Ze belde om te zeggen dat je was bijgekomen. Terwijl jij stond te bekken met Ron. Ik ben in de kamer als je me nodig hebt. Ja? Ga je niet werken? Nee, ik laat je nu niet alleen. Stel je voor, straks val ik nog dood neer. Jij gaat gewoon naar de koning toe en ik bel jou als er iets is. Ik ben oké. Ik vind het wel even fijn om alleen te zijn. Oké, bel me als je me nodig hebt. Iemand die zoiets laags doet, die moet je niet om je heen willen. Je verdient echt beter. Het was maar een zoen. Nou, dat weet je toch niet? Misschien voelt u wel veel meer voor die Ron. Luister, ik heb in precies dezelfde situatie gezeten als jij, met Danny. Het wordt nooit meer hetzelfde. Je kan Edwin gewoon niet meer vertrouwen. En bovendien, Charlie, de liefde moet niet altijd makkelijk zijn, toch? Wat doe jij raar? Wat is er? Het belangrijkste is dat jij voor Valentijn bent. Vergeet het nooit. Okay. Hier, ik heb opeens geen honger meer. En nu? Nu kun je Ron gaan vertellen dat je weer vrijgezel bent. Want ik ben klaar met je. Ik wilde je wel zien. Waarom heb ik je niet gezien? Ik ben net bij de dokter geweest. Hou je vast. Je mag naar huis. Nee, nu? Ja, nu. Wat geweldig! Ja, wat? Dag bed, dag vies eten, dag arrogante co-assistenten. Ik mag gewoon weer mijn eigen bed, jacuzzi en mijn bubbelbad. Ik heb geprobeerd om niet in je te denken, maar ik krijg het niet voor elkaar. Oh ja, maar was het niet je moeder die zei... pas als je met een vrouw trouwt, is ze van jou en... tot die tijd... handjes thuis. Ja, dat was mijn moeder, ja. Maar mijn moeder wist niet dat ik jou zou tegenkomen en dat wist ik ook niet. Hè? Ik wil je. Oh. Oké. Okay. Ik kan niet wachten tot ik weer mijn spijkerbroek aan kan en weer kan gaan stappen, feestvieren, drinken en... Geloof je het zelf? Ja.
En anders geloof jij maar lekker niet. Wat wil je nou? Ik wil dat je eerlijk bent. Wat maakt het nou uit dat je spijt hebt? Of als je geen spijt hebt, wat maakt het dan uit dat je nu verdrietig bent omdat je kindje weg is? Je begrijpt het niet. Leg het me dan uit. Nee, Nick is weg. Hoe bedoel je weg? Papa heeft hem het huis uitgezet. Het blijkt dat niet Maxime, maar hij met mijn medicijnen heeft geknoeid. Wachten tot je de ware tegenkomt, dat is echt gewoon de moeite waard. Sorry, ik denk echt... Ik voel het ook. Wij zijn een team. Wij zijn een goed team. Het past. Ja. Op alle fronten. En daarom, lieve Lorena. Lieve, liefste Lorena. Wil je met me trouwen? Hebben we net de hele familie bij elkaar en weten jullie het weer verpesten door een totaal ongeloofwaardige complottheorie. Yes. Ik vind het ook heel erg. Houd erover op. Ze hebben het allebei niet gedaan. Wat jullie ook beweren. Liefje, waarom wilde hij hem dan niet vasthouden? Ik kon het gewoon niet. Ik was bang dat ik... dat ik hem gewoon nooit meer los zou laten. Liefje. Waarom doet het zo'n pijn? Hé, hey, eerst lok je me hiermee naartoe en vervolgens... Je bent ook een mooie, zeg. Hier. Nou, hup. Oh. Ik weet het al. Stom. Ik vraag je nu ten huwelijk, maar ik heb het nog helemaal niet voorgesteld aan mijn moeder. Weet je, ik zorg dat jij en mijn moeder elkaar zo snel mogelijk ontmoeten. Wat? Nee, wees maar niet bang. Ik denk wel dat ze je mag. Waarom ga je Bram morgen niet even opzoeken? Dan kan je hem zelf even zien. Natuurlijk niet. Als je wil, kan ik met je meegaan. Liefje, zo kan het toch ook niet verder? Het is niet dat ik hem helemaal niet wil zien. Nee, dat begrijp ik. Gelukkig. Misschien komt het nog. Misschien wel, ja. Heb je al actie ondernomen? Nee. Dus hij zit hier gewoon op de bank tussen jou en Janine, nee, terwijl hij geprobeerd heeft... Nee, ik heb hem al lang het huis uitgestuurd. Wat denk jij nou? Ik wil dat je hem aanpakt. Maar dat doe ik. Ik ben met iets bezig. Hij denkt dat ik de ideale vrouw ben of zo. Hij wil mezelf aan zijn moeder gaan voorstellen. Nou ja, dat wordt serieus. Hou alsjeblieft op, hij heeft mezelf een huwelijk gevraagd. Wat echt? Zo leuk is het allemaal niet hoor, Nina. Ik kom nooit meer van die gast af. En dat is allemaal jouw schuld? Mijn schuld? Ik heb je toch gewaarschuwd? Jij hebt ons aan elkaar voorgesteld. Dus jij lost het ook maar weer op. Ja, dag. Ik zal maar meteen eerlijk tegen je zijn. Ik had je dit daarnet al moeten vertellen. Maar ik vond het gênant. Ik ben Nick al een tijdje kwijt. Ja, ik heb iedereen die ik heb erop gezet om erachter te komen waar hij zich bevindt op dit moment. En dat is niet gelukt. En sterker nog, hij is niet meer in Meerdijk. Nou, je ziet het, hè? Dik aan. Niet. Ik heb mijn moeder... Hou op. Ik wil niks met je. Wanneer dringt het nou een keertje tot je door? Ik geloof jou niet. Ik geloof jou niet. Jouw ogen zeggen heel iets anders. Ik heb een vriend. Voorzichtig, hè? Nick was hier alleen maar om mee te grazen te nemen. Wat doe jij? Eerst verdenk je me. En als je er dan eindelijk achter komt dat je het mis hebt en dat je Nick moet hebben, doe je niks. Helemaal niks. Hij komt hier niet mee weg. Hoor je? Jij had mij ook wel even kunnen zeggen dat ze een vriend had. Maar nu is ze van mij. Nee. Ja. Nee. Ja. Tussen ons was een hele grote vergissing. Een hele grote vergissing. Ga nu weg. Goed, bel ik de politie. Kom, Hug, kom. Hallo, wie is dat, neefje?
genoeg. Zal ik hem maar benemen? Ricky? Lieverd, geef hem maar.